80 jaar Hielke Speerstra. Dat is de eerste, het zien hier een boerenjonkje dat ze nou en dan eens door het dikje achter huis zeggen. Zien hier de nij van Boethuis linkende wij verhoesje naar de Leugenbank. En dan zien hier rieden, zielen, maar vooral hartje en oude stroeken. Zien hier het boerenbestaan in een Nijjoske. En daarna zien hier de wichtigste man van Friesland, want dat is de haatredacteur van Ljouter een keer. Zien hier romanticus, altijd al West, maar de journalistiek verbeert dat wel eens. Zien hier reiziger, de vrouw is dan eens vol groter als Tjerkert. En dan nog zien hier de bek iepenbrekken van mensen die nog nooit wat zijn houden hoe de skaatkant in harren libben. 80 jaar lang, skruwer met een alderduwel soort iemand. Kom zelden hak een mansjongen die bij zoveel iemand zijn werk en vrije tijd belibben als Hielke Speerstra. Hij schreeuw bij gelijks net enkel in de Courier hoe het scootje zielen, hij vreeg ik dagelijks om mij te zielen. En doet op een stille tijd was scootjes zielen kon dreunen, houden Hielke zijn big balpennen ertussen. En die waren lieke goed om baddels dreunen en treun. En de oren dijs kon je in de Friese Courier lezen hoe dat ging weer, op zo'n wijze als lijn je jonken hem van de roef. Maar hij schreeuwt tegelijk over de massa en de kracht van die skippen. En in ieder zeggen de skippers dat haar een eigen speciale verhaal in de kranten verschijnde. En ze zijn zien Hielke door meestal vaker mij. Maar dat was ze loeken en loekst. Hielke Speerstra kreeg je daarin zijn goeie gevoel over hoe er werkje wordt. Een belutsen volger, een meidogger haast. Zielen, rieden, borkje, rennen. Maar schreeuwen voor de lui die thuis zitten. Hielke Speerstra is namelijk in zinstelling tot een soort oren vakbroeders die direct omtouwt een gewoon mens. Een boerenzoon. Die wel aardig reed rieden koer. Twee meer skippen die het net steen houden op de lui die het krijgt door dat ze wat meer binnen als een oor. En hij vertaalde dat tot de schreeuwen op een wijze die er zelfs wel aardig vond. Maar krijg omdat hij de meesten zag hoe het koer vond oren meesten dat ik heel aardig. Er zijn er al wel meer die dat doen, maar hij hier wat extra's. En ik neem dat enthousiasme inmoed. Die tetrog liet wel eens namen maken. Want wat wie ik grut doet er bij de dragste kranten bellen en hij kom maar naar Skuttevaar. Zien hij om zeil wie je om eens geen bondel skippersverhalen, maar het verhaal van de skippers zei wij die ik al precies koen. Maar wat ik daar doe bij Skuttevaar mij maken, dat wie een man die in zijn inmoord versoop. We maken op een gegeven moment Skuttevaar watersport. 8 zieden krantje van jullie die went wie een chocolade waterkampioenen te hadden nemen. Maar ik skam hem ideeën en die hastig op het terrasje zitten dat Hielke in Heeg de krant door de jerms nam en op alle boorden omklauwde en om ze te verkepen als een soort van parlevinker. Hielke liep een chaot. Ik ham bij geliks wel eens een keer bij de Beerlen gaan dat er zijn haatredactioneel commentaar van Skutte van dan het kleer hier wat ik met de laatste rommel in Zwolle moest om het printje te litten. Maar doet hij het agrarisch dijblad in de merk zetten, moest ik aan Heeg weer waarom denken. Want hij verkocht op een nij zijn krant en slag ik nog. Hielke gie ik reistig een boekhandel in en vregen dan naar het boek van Speerstra. Nou, dat hien ze net. Maar dat hij eruit gie, hien ze het intussen al zien bij de uitjouwer besteld. De wijze waarop hij de laatste jaren, met zulke soort dingen als mij een iep een losspul in het heidenskip. Mijn muzikanten voorlezen, mijn emigrantenverhalen. Mijn toneelstuk hoe de Dessa zijn boeken verkocht had, dat zoeken van meer inmoord als dat eer in mijn hand had. Van zijn boeken skreun op zo'n wijze dat de mensen het vrietten. Leesgeert maakte er nog maar eens opnieuw in het boekje door Hielke de Verteller, hoe speciaal zijn schreeuwstil weer. Je lezen krijgt als zit er in een jonkje die het je wat vertelt, gewoon. Maar het is niet gewoon, het is uniek. Dat schreeuwers wat mooie woorden om hem krijgen in tresor dat ze 80 worden is net zo bijzonder. Wij eren hier in Friesland alles wat jusjes op het maaiveld uitstekt wil. Maar ik zal zijn laatste boekenpresentatie neer vergeten. Zijn presentatie is meestal in de hoeken van een kroeg met wat familie en fjouwer collega's schreeuwers. En dan boek wat knoffelig oorlang jongen leeft en zo wichtig mogelijk mensen. Zodat er ik nog 2 woorden in de kranten komen kennen. Atje te meesten bij de Friese pers uitjong worden. Hielke Speerstra hier bij het presenteren van op klompen door de Dessa de Hulle Trinitas Kerk in Jereveen vol. En dat is zo'n 150 lui. Familie, vrienden, reetrieders, skippers, boeren, Dessa-renners, maar vooral lezers. Soks had geen enkele schreeuwer in Friesland eer belibben. 30 boeken. Jonker altijd wat krantenstukjes te meiden. Dat altijd dubbel op. Ken enkel mijn inmoord. Hielke is nu 80. Dit is een videootje omdat ik op Oeral zit. Krijg als altijd. En in 2006 ging ik naar Oeral met het die tevoren presenteerde boek De Oerpolder. Op het trein kon ik even lezen. Maar ik lees het in 1 keer uit en toen schiende de zin al lang weer. Maar ik in mij. Speciaal. Het heidenskip in een jongetje de eeuw. Mooi, geweldig. Maar Hielke had dus zijn de 20e eeuw ik nog te beschrijven. Had zelfs al met ganslui aan het praten west, maar dit er nooit van kwam. Hij had net dat doel. Maar eindelijk Hielke, eindelijk moest het toch al. Want het rijnt wel weer eens. Had nou een beetje in moord hoor.